natuurlijk je jubileumjaar gehad, 70 jaar bevrijd met de Canadezen, met extra podia, dat soort dingen. En dit jaar is een beetje pas op de plaats en dan gaan we richting 2018 waar we de nationale opening hebben. Ja, dus dat wordt ook weer een hele grote editie. En nou ja, we proberen natuurlijk groter te worden. Ik kan me voorstellen, trogroeien, een beetje knap waar. Ha. Straks nog even over de programmering, welke bands er staan. Maar Pieter zit je net voor niks, hè? Nee, Pieter staat hier zeker niet voor niks. En ja, elk jaar hebben wij een Friese ambassadeur van de vrijheid. Dit doen we volgens mij voor het 5e, 6e jaar. Hebben we de eerste jaar Iris Kroes, Elske de Wal, Vangrail, Janneke Brakels en dit jaar, vorig jaar Vangrail en dit jaar hebben wij Pieter bereid gevonden om als Friese ambassadeur voor zowel het 4 mei en het 5 mei verhaal op te treden. Eer voor die? Nou, dat is een mooi ritje, toch? Ja, dat is wel. Nee, ja, natuurlijk is dat is dat neer. Ik vind het hartstikke aardig dat ze me vregen hadden voor. Ambassadeur, betekent dat dat toen nog altijd belangrijk vindt dat er 4 en 5 mei besteedt überhaupt? Ja, waar net. Dat lijkt mij logisch. Maar het is ook een heel mooi festival. Dus ik mag daar nou ook spelen. Dus dat is... Is er nooit jij er op bevrijdingsfestival staan? Jawel, maar net op het hoofdpodium. Nou ja, dat is natuurlijk geweldig. Ja. Hoe is het dan? Is er alleen staan of pak ze een band mee? Mooi band. Ja. Dat weer nog een hele tour om een band bij elkaar te krijgen. Ja. Maar we hebben een mooie band nu. Ja. Wat wordt er van een ambassadeur verwachten? Nou ja, hij doet, de ambassadeur die speelt dus ook tijdens de doodherdenking, of niet tijdens de doodherdenking, maar in het programma van de doodherdenking. Dus daar kan Pieter misschien nog wat over vertellen. En vervolgens doet hij het optreden vlak voor het 5-5 moment. Ik dacht van 4:15 tot 5:05 ongeveer. En dan is het landelijke 5-5 moment. En daar zal Pieter waarschijnlijk ook nog wel een boodschap over hebben. Ja, wat geest er aan op 4 mei? Want dat is natuurlijk met het volstrekt oren dan de 5e. Ja, dat is volle ingetogener natuurlijk. Maar daar speelt het Hosanna, de braasband van Ljout. En waardoor het jaar ook een nummer. Wist je al welk nummer? Ja, maar zou ik dat verklappen? Nee. Maar we wonen speciaal, dat dacht van nou dat past hij wel. Ja, ik ken net zozeer een nummer wat echt dan op 4 of 5 mei aansluit. Maar het is wel qua sfeer past het er heel mooi bij. Ja. En 4 mei dus mij in band. En dan jij het normale Pieter Wilkes repertoire. Ja, gewoon bekend van een cd. Dat repertoire. De hits. En dan live. Maar er ook in een helikopter of ben dat alleen die landelijke ambassadeurs? Nee, dat zijn die landelijke ambassadeurs. Ik wil Pieter nog wel eens in een helikopter. Nou ja, het is van alles te regelen natuurlijk. Parachute van de Aardehout. Serieus? Ja. Ja, je was er wel heel serieus bij. En dat is het ook nog. Maar een eer dus. Nou ja, en 4 mei onlosmakelijk, maar ook al verboekt natuurlijk. Eerst het bezinningsmoment en de oren het feest. De ongeslagen in Parijs nemen het op al die vluchtelingen. Ja, het bloot actueel vrijheid. Dus daar mag je bij stilstaan blijven. En daarom stilstaan bij 4 mei, het vieren van de bevrijding 5 mei, dat is belangrijk. Ja. Pieter Wilkes, de ambassadeur van dit hier bevrijdingsfestival. Nog even een orennaam. Helemaal leuke naam die hem op het hoofdpodium naast Pieter zetten. Die we naast, ja, iedereen wil nu komen ook natuurlijk op 5 mei. Dat begrijp ik dan dat Pieter er staat. Dus dat is, Miss Montreal speelt de ambassadeur die wij krijgen is Sunnery James. Met Ryan Marciano, als ik het goed zeg. Ja, dat ben ik. Kloppen ook om 1 uur, dus dat is de eerste, dat is de aftrap. Miss Montreal, Danny Vera, we hebben, ik moet even spieken hoor. Want hij heeft een briefje mee. Ja, ik heb een briefje mee. De bazooka's hebben we. Ik kan het lezen, Pieter, ik kan het niet lezen. Jack Bottleneck, maar dat is dan in de Princeton, denk ik. Ja. Dit is hoofdpodium. Nee, dit is... Is er al je naam of die ken ik net? Senna Black, zeker dan maar zitten. Dat is geweldig. Zie je dat goed? Mijn bril is nog in de bar. Dus dat... Die ken ik dan wel. Maar dat is ik in de Princeton. Maar dat is ook het mooie van het bevrijdingsfestival. Het is heel groot, hè? Het is net alleen nog bij de Aardehout, het is ook in de Princeton. Het is een heel mooi... En Jim staan er ook. Ja, Noorderwind had ik een paar... Ik kan het alleen vertellen trouwens. Magnetic Spaceman, die dus bij White Miles in het Balwijk staan, die op buis. De Hoenekop komt dit hier del. Marcel Smit en de hele handel. Kist ook wel. Wat heb ik nog meer? Maak net via de Mr. Wallace. De doellezer staan er bij mij. En wie hebben hier spectaculair, maar dan ik lekker nog niks. Hoe zit het? Dag. Goed jongens. 5 podia. Hè. We hebben de Sena Talent Stage natuurlijk. Waarschijnlijk weer een drijvend podium. Die Drive heeft een podium. De Koepel heeft een podium. Het Kinderfestival. Noorderwien en het hoofdpodium. Dus genoeg te doen. Ja. Prachtig.